Oké. Sound is very important. Geluid is zeer belangrijk, ja. Je hebt verschillende geluiden ook, ja. Dus gewoon de geluiden van in de zaal, wat we hebben. Dus ook uit Bali, de Hong, ja. Die ook een grote betekenis heeft, ja. En ook de ontwikkeling ook van die energie, hoe belangrijk dat is, ook, ja. Bijvoorbeeld René, ja. Stel je daar, ja. Gewoon ontspannen, ja. Ja, oké. Hoe dat die energie werkt, hè. Het is ongelooflijk, hè. Ja, nu samen, ja. 2 of 3 personen, ja. Iets kunnen uiteen, ja. Ja, oké. Blijf staan, Rezin, ja. Ook de klankschaal, ja. Ja. Op een andere manier. Ja, samen, ja. Ja, oké, goed, ja. Gezien, ja. Gezien en René daar, ja. Alle twee ook, ja. Ja. Draaien jullie? Ja, ja, gewoon naar daar, ja. Ontspannen, ja. Ook de klankenergie, ja. Door het menselijk lichaam ook, ja. Oh! Ja, oké, ja. De klankenergie. Ja. Zien, ja, blijf staan. Draaide, ja. René draaide ook, ja. Ja, een beetje dichter, ja. Energie door de stok. Ja, chi zit overal, hè, ja. Nu gaan we ook die chi gebruiken in bepaalde zelfverdedigingstechnieken, ja. Stoot, ja. Hoe praktisch dat is, hè. Ja. Jullie proberen even, ja. De leerlingen gaan proberen, ja. Ja, oké, ja. Tuurlijk, ja. René ook, ja. Ja, oké, goed, ja, goed. Ja. Ziet u hoe met die klanken, hoe dat werkt allemaal. Hè? Uiteraard is het allemaal vreemd voor veel mensen. Als denkt dat dat show is, maar nee, dat is de realiteit. Hè?
Geluid heeft zijn invloed, hè. Ja, denk maar aan een bom die valt, boem, iedereen dat. Denkt aan mooie muziek, well, it's one for the money. Oh, de mens is opgevrolijkt. Oké, dank u wel, ja.